Je mag even goed zien, maar dit is toch echt Japanse vlaggen. De laatste weken hebben de leerlingen van de afdeling VMBO GT werken over deze Peerske groet voor de slachtoffers van de aardbeving en de tsunami. Ze filmen de tarierings en hoop je via Facebook en Hives de video bij de Japanners te krijgen. We kenden net hin op een fiets, dus we hier net oors betaald. Als we dat nou maar in balans afvier krijgen konden, dan zou dat misschien wel een aardig idee wezen dat we aan hun denken. En dat we het gevoel hebben dat we toch, ik al is het heel iets te doen hebben voor die mensen. Na een uitdenking in de klas, het is vanzelfs goed vreed, is het Safir. De 350 leerlingen krijgen dan de ballon, maar daaronder een kraanvogel. Wat is dat kraanvogeltje? Wat betekent dat? Nou, omdat een vrouw die ging bijna deed en toen, ging ze, hoe ze toen zijn kraanvogels vouwen. Ja, en dat hebben wij nog echt niet van Japan. De paasviering betekent voor ons aandacht voor God, voor de mensen. En die aandacht en die liefde willen we doorgeven. Dus ook al is het heel ver weg, we willen de kinderen bijbrengen met het feit dat we vanuit de paasgedachte denken aan andere mensen die het moeilijk hebben. Hoe vies het? Maar Peerske te denken over Japan, die ramp hè? Ja, ik vind het ook een goed idee. Want nou ja, dan had het net zo nut, vind ik. En nou hebben we wat een leuk idee een keer. Dat is wel apart. Het is goed vreed, het is een christelijke squalle en je bent gewoon een squalle. Hoe zit dat? Ja, ik had het liever anders gehad. Maar dat heeft te maken met de verdeling van vrije dagen. En dit jaar vielen heel veel feestdagen in het weekend. En dan toch op deze wijze nog iets doen om het leeuwen, om goed vreed, om het gevoel van Peerske? Nou ja, wat dat betreft is het natuurlijk weer perfect. Hè? Het is vandaag Goede Vrijdag en we hebben de link natuurlijk gelegd naar Pasen, naar Paaszondag. Maar in dit weekend ook echt doen, dat is natuurlijk wel mooi. We brengen een groet aan Japan!